Goedemorgen, het is zondagochtend en ik zit op Sarah's kamer, die is aan het aankleden en het is echt een kleine diva. En we had deze dus bij mijn outfit Ik had deze klaargelegd, maar die wil ze niet meer aan. Dus ja, het is een kriebeltrui en ik haat dat. Echt, ik haat dat soort truitjes. Je bent een divaatje, weet je dat? Ja, ik haat kriebeldingen, want als je dat dan draagt, moet je ook een keer gaan krabbelen en dat is heel vervelend. Oh jeetje, het is niet eens een wollen trui, het is gewoon echt een katoenen trui. Ik vond het echt heel leuk. Maar goed, het is van Sarah. Ze hebben het gebreid. Ja, maar hij gaat al weg, dus laat het maar gewoon los. Ze is wel eindelijk aangekleed nu, dus ik zal even laten zien wat ze dan wel aan heeft. Ja. Ze heeft deze trui aan waar ik echt... Nou, ik sta lekker scherp. Deze glitter is veel beter dan bovenop erbij. En dit rokje en de schoentjes van Zara. En het rokje is trouwens van de Mango. En die is nog van vorig jaar. Het staat allemaal nog van vorig jaar. Maar je past het nog. En ik denk dat je volgende week met je verjaardag wel heel veel nieuwe dingetjes gaat krijgen. En daarna gaan we shoppen wat je nog nodig hebt. Ben je blij dat we gaan shoppen? Kleine diva. Kleine diva. En weet je wat we zo gaan doen? Nee. We gaan zo meteen even een nieuwe kleuterraadsels opnemen. Ik dacht boodschappen doen. Nee, dat hoeft niet. Maar papa, die is nu met zijn boekhouding bezig. Dus dan moeten we even wachten. Want papa mag het natuurlijk ook niet weten. Dus dan gaan we even papa de deur uitzetten voor een kwartiertje. Oh, papa de deur uitschoppen. Ja, papa wegwezen. Nee, dan mag hij gaan slapen. Oh, een minuut. Dat is een beetje kort. Maar dan slaapt ze dadelijk niet echt en dan hoort hij het. Doe maar niet, mama, haar zat. Of een stuur, papa, even voor boodschappen doen. Hoeft mama dat niet meer te doen? En dan hebben we gelijk... Dat is wel een goed idee, hè? Ja, maar zullen we dat van jou dan eten? Nou, misschien dan wel even buiten de deur eten vanavond. Want papa gaat vanavond weer weg. Ja! Ik wil jou altijd kusjes geven. Ik weet niet wat dat is. Ik zet een liedje op. Je bent weg. Is het stil? Ik ken dit liedje te goed, want dat was van mij, van toen ik baby en kindje was, dat muziekdoosje. Dus die kan ik dromen. Nou, werken schiet niet op zo. Jij bent een afleider. Kiekiek. Je kan wel papa vertellen wat papa zo mag gaan doen voor ons. Boodschappen doen. Je moet we gaan iets opnemen wat jij niet mag zien. Ja, de kleuterraad. Ik ga boodschappen te gaan doen. Ja, want dan hoef ik het niet meer te doen. Ja. Hebben we voor jou verzonnen. Ja, want dan kan je het ook niet zien, hè. Nou, we hebben Marco de deur uitgezet. En we zijn nu aan het voorbereiden. En we gaan de nieuwe video opnemen. En die staat natuurlijk al online als jullie dit zien. Die is woensdag online gekomen en dan komt de woensdag daarna, dus aankomende woensdag voor jullie, komt dan het antwoord en een nieuwe raadsel. Dus als je nog niet gekeken hebt, kijk even. En ik heb ook bij playlist, heb ik een aparte map, daar staan de raadsels ook in. Dus dan kan je ze ook achter elkaar kijken. En ook al staan de antwoorden online, is het misschien nog leuk om ze mee te doen als je het toch niet weet. Want dan kan je voor jezelf natuurlijk wel even raden. We zijn nu altijd even aan het kijken om de hoeken goed te krijgen. Is ze goed in beeld? Heb je er veel zin in, Mop? Heb je er zin in? Je mag wel stil zijn, want ik zing. Heb je er zin in? Ja. Oké, nou. Blijf het stil dan. De camera staat bijna goed. Like a tree, this is like a gem. Though, an easy tree, this is like a gem. Sarah zou het wc-papier gaan bijvullen. Nou echt, kijk. De zak scheurde open. Heel, de vloer ligt onder. En als je nou twee even grote stapels maakt, weet je precies hoeveel je er naar boven en onder. Dan zou ik eerst een stapel ernaast. Ga je de amuse proeven? Dus alles wat je krijgt vandaag. Nee. Ja, je hebt een fruitspiesje op en je amuse. Wat is dit? Kip. Wat is er allemaal? I always say chicken.
Neem nou even een hap. Hapje, kijk of je het kan. Oeh, ik ga tellen. Anders kan ze het niet. 1, 2 en... Nou, dat proef je toch niet? Jawel. Kijk dat gezicht. Mama, ben jij de Sjaak? Ja, nee, ik ben niet de Sjaak. Je begint met je voorgerecht. Wat wilde je? Het voorgerecht is... Zeg het mij. Tomatensoep. Kom maar zitten. En spaghetti bolognese. En daarna spaghetti bolognese? Ja. Dat is het. Zo, nou zal mama dan een hele verrassende bestelling doen. Mama kiest de tomatensoep, zeggen. En daarna de spaghetti bolognese. Origineel, hè? Ja, origineel, hè? Moet je salade erbij doen? Nee, dat. En jij? Ik wil de gebraden kalfros, rosbief. Ja, vooraf. En hoofdgerecht wil ik graag de... kijk hoor, de spiendino papagallo. Gegrild, nee, jawel. Gegrilde vispies, spaghetti en kreeftenolie in roer gebakken zoals mossen. Natuurlijk. Wat had u als garnituur gedaan? Patatjes. Kijk, dit is zo leuk. Dit is de soep. En ik heb dezelfde, maar mijn is een stukje groter. Ik vind deze er zo leuk uitzien. Hij is echt mooi opgemaakt. Hij is echt cool. Hij is mooi, hè, papa's voorgerecht. Ja. Hoe vind je je soep, Sarah? Toppie. Ja. Hij krijgt zomaar een duimpje. En we hebben weer pasta. En pasta. En jij hebt een crispies. En mosselen. En pasta. En we hebben nog heel veel frietjes en salade. Lekker eten? Oh, wil je die weer niet? Ja. Oh, is te groen voor je. Nou, dan heb ik hem dubbel. We zijn weer thuis. In ieder geval, Sarah en ik zijn nu nog thuis. Marco is alweer vertrokken. Die gaat nog voor 2 of 3 nachten weg. En daarna is die voorlopig wel even thuis. Dat is met Sarah's verjaardag. En ik ga nog verder met mijn projecten waar ik mee bezig was. En het meeste, het grootste is wel gedaan. Er is niet heel veel meer in huis wat ik echt nog kan opruimen, uitzoeken. Ja, alleen de keuken nog een stuk. Nou, daar heb ik 2 kasten, dat heb ik verteld. Die kunnen gewoon, ja, die ga ik gewoon echt pas na Sarah de verjaardag doen. Dat is gewoon echt heel veel werk. En ik heb daar nog een kast. Dat is wel veel werk, terwijl ik weet dat er niet veel weg kan. En eigenlijk heb ik verder alles in huis gewoon uitgezocht. Hoe dan? Echt. Ja, wat je natuurlijk wel blijft houden in Sarah de kamer, ja, die groeit gewoon uit dingen. Zowel dat ze te oud wordt voor speelgoed, dat ze uit de kleren groeit natuurlijk. Dus ja, dat blijft. En zelf in je eigen kledingkast ook. Maar voor nu gewoon eigenlijk al het speelgoed, alle spullen, hebben we eigenlijk wel redelijk op orde. Dus dat is echt mega fijn. Oh ja, en echt, wat we nou weer hebben... Dit is echt dat ik denk, hoe dan? Sarah had van Marco een slotje gekregen met een sleutel. Gewoon echt om even mee te spelen. En Sarah heeft dus het slot aan de rok gedaan. En nu is ze de sleutel kwijt. En hij zit dus echt dicht en op slot. En nu zit de rok dus op slot. En ik kan hem niet afhalen. Pas als ik de sleutel vind. Maar ja, kleuters en dingen op slot doen... Waar de sleutel kan zijn. Ik heb echt werkelijk waar geen idee. En Sarah dus ook niet. En Marco dus ook niet. Dus hoe we echt die rok los gaan krijgen. Durf me ook niet in de was te doen. Ik denk dat mijn hele wasmachine aan de knoppen gaat als ik dat ga doen. Dus ik ga maar hopen dat in mijn laatste opruimproject ik die sleutel vind. En toen bedacht ik me opeens dat deze nog liggen. En er zitten er nog 2 in. Oh, hier heb ik zo'n trek in. Ook als ik echt vol van het eten van net. Let's open it. Ik vind hem ook echt wel heel mooi, die pot waar het in zit. Nou, ik wil zeggen, wil er niet open. Dat is niet de bedoeling. Misschien omdat ik het met mijn linkerhand doe. Ik heb net alle beelden ingeladen voor de kleuterraadsels.
Dus die ga ik nu editen. En het zijn echt heel veel kleine stukjes. Dus ondanks dat het korte video's zijn, is dit echt zoveel editwerk. Maar het is zo leuk en schattig om te zien hoe ze het doet. Oh, je wou nog aan het opzetten. Die hoort niet in deze video. Nou, video gelijk helemaal geëdit. Want ik ben lekker donker zo. Die staat klaar. Alleen morgen nog even renderen. Maar zoals jullie weten doe ik dat liever overdag. Want ik edit vaak 's avonds laat. En als de computer dan moet renderen, staat hij overal op de nacht aan. En dan slaap ik of ik moet hem aan laten staan als ik op bed lig. Maar dat vind ik ook niet heel prettig. Dus ik ga wel lekker naar mijn bed, want het is alweer veel te laat. Dus bij deze weer bedankt voor het kijken. En dan zie ik je morgen.